Wie kent het niet en wie houdt er niet van? Hot Sweet Jazz Dance Music. Dit was te beluisteren in het Gastenbos. In deze wereld.
Jan Leijten is dit keer te zien vanaf twee plaatsen. Eén onderwerp uit de politiek wordt besproken ter plaatse in Udenhout. En eentje is te zien in de studio. Goedenavond, dames en heren. We staan hier in Udenhout bij het plein. En de reden dat we hier staan is dat we eens van een aantal mensen uit Udenhout willen horen wat hun mening is, wat hun reactie is op de uitspraak van de VVD in Tilburg, die gezegd hebben dat ze in hun verkiezingsprogramma op willen nemen dat Udenhout bij Haarlem zou kunnen of mogen. Dat is hun mening. We willen graag eens een aantal mensen aan het woord laten uit Udenhout, wat hun mening is. Ja, nou, ik kom zelf uit Bergh-Lenschot, dus ik woon niet in Udenhout. Maar ik heb het natuurlijk wel gelezen en ja, ik vind het, ja. En u? ik vind het dat eigenlijk, ja. U vindt dat geen verkeerd idee? Nee. Dat mag. En wat denkt u dat de mensen uit Udenhout zeggen? Ja, die vinden niks. Nee? Nee. Kent u iemand uit Udenhout? Ja, ik heb heel veel vrienden in Udenhout. Maar ja, goed, die vinden het niks. Die vinden het niks? Nee. Waarom niet? Nou, omdat ze eigenlijk liever niet bij Haarlem willen. En waarom? Ja, dat weet ik niet. Dat zeggen ze niet. Zeggen ze niet? Nee. Okay. Ik vind de opmerking van de VVD ongelooflijk dom en heel erg tegenstrijdig. Want toen de gemeentelijke herindeling aan de orde was, wilde de VVD per se Udenhout bij Tilburg hebben, ondanks de tegenwerking, de tegenspraak die van de kant van de Udenhoutse bevolking kwam. Ja. Udenhoutse bevolking zocht destijds aansluiting met andere landelijke gemeentes in de omgeving, Woon op Zand, maar ook Heldhoord, Aarde. Ja. En dat is onder meer door VVD destijds getorpedeerd. Dus u vindt het niet consequent? De VVD als politieke partij wint daar niet aan geloofwaardigheid door. En er is natuurlijk nog een andere kwestie en dat is de kwestie waar vind je dat je bij hoort als gemeente of als woonkern, laten we het zomaar even noemen. Ja, want wat is uw mening? En mijn mening is dat Udenhout veel meer als gemeente, veel meer hoort bij een andere landelijke gemeente zoals Heldhoord, Haarlem. Maar het had ook Loon op Zand kunnen zijn. Daar heb ik geen echte mening over. Maar nu deze situatie, om het alsnog aan te passen, van Tilburg los te maken, wat vindt u ervan? Als het op dit moment gezien de facilitering die de gemeente Tilburg aan Udenhout geeft aan de orde kan zijn, dat vraag ik me heel erg af. Want die faciliteringen zouden dan door de nieuwe gemeente overgenomen moeten worden. En daar zou wel eens een hoog prijskaartje aan kunnen gaan. Of hebt u daar vraagtekens over? Dat kan. Heb ik? Of hebt u daar vraagtekens bij? Of dat kan? Ja, daar heb ik wel wat vraagtekens bij. Ja. Maar als je kijkt naar de aard van de gemeente, dan ben ik daar alleen maar heel erg voor. Oké. Nee, want ik heb het zijdelings opgevangen, maar ik weet er helemaal niks van verder. Dus. Maar je hebt wel een mening over, misschien denk je van, als je dat hoort, van Udenhout bij Haarlem zou kunnen. Wat vindt u ervan? Zou dat uw voorkeur hebben, ja of nee? Ik heb er nog niet goed over nagedacht. Nee. Nee, ik kan er niet meer doorheen. Ja, prima. Ja. Succes. Yo. Alles liever in Tilburg. Ja, ze hadden het gewoon zo moeten laten. Udenhout is een dorp op zich en
Unhout zelfstandig of Unhout Behaarden? Wat bedoelt u? Ik weet het niet. Zelfstandig misschien nog wel beter. Maar dat kan makkelijk. Dan zou u nog wel een voorkeur hebben? Ja. Ja, kan makkelijk. En nog los van Tilburg en dan Haren? Ja, Haren vind ik ook wel een gezellig dorp. Dat mag van mij ook nog wel. Oké. Bedankt. Succes. Ja, waarom? Want we wilden eigenlijk gewoon niet naar de bieten kwijt wordt. Eerst kwamen er dingen, Smolders. Ja, 4 jaar geleden had ik gezegd van, naar mijn partij mag u nou juist weggaan. Ja? Nou kon de VVD weer mee vooral. Zet nou gewoon in gedeelte wat ze willen. U nou het wel of u nou het niet. Kijk aan Behagen, dat moet je natuurlijk. Waarom niet? Maar wij hebben toen, toen die thema niet herendeelde, zijn wij nou, ik weet niet meer hoeveel duizend mensen, hebben wij dus een optocht gehouden naar Loon op Zand. Omdat wij dus met Unhout en Loon op Zand wouden. Dus en daar was helemaal niet meer over. Je hebt dat gedaan. Dus daar zou het nou niet over zijn. Kijk, ik pak mijn witte man dan niet. Of hij zegt zomaar weg. Mm-hmm. We zijn toen met duizenden mensen zijn wij toen hier op toch. Wat had de karavaan, man, dat liefde niet, weet ik. Dat toen duidelijk de voorkeur. Dus waarom wordt dat nou helemaal niet meer over gevat? Ja. Kijk, wij willen best van Tilburg af. Ja? We hebben nooit geërg bij Tilburg gewonnen. Dus, maar doe dan alleen op zand. Oké. Dat is mijn mening. Ja, veel bedankt, jongen. Nou, ik ben altijd heel erg op tegen geweest dat Udenhout bij Tilburg ging. Ja. Want wij zijn geen stadsgemeente. Dus wat vindt u van die opmerking? Maar ik vind het iets wat eigenlijk toen had moeten gebeuren. En nou denk ik van ja, wat kost dat dan weer aan reorganisatie? Maar ik voel me absoluut niet lekker bij Tilburg. Nee. Als ik nou kijk, zo'n kinderraad, dat wordt onder de tafel geschoven. Zo'n dorpsraad, dat zit als een roepende in de woestijn. En dat vind ik heel jammer. Mm-hmm. Dus ik zou me in principe bij een dorpsgemeente veel meer thuis voelen. Maar ik vind het belachelijk dat daar niet toen al naar gekeken is. Je vindt het erger dat het nu komt en toen niet ja, gedaan is? Dat vind ik heel jammer. Ik voel me, ik bedoel, overlijdensberichten, dan staat er bij mijn vader dat hij in Tilburg geboren is. Ja, ja. Die is in Udenhout geboren, dat heeft ook altijd gewoond. Ja. Dat vind ik belachelijke dingen, dat voel ik niet goed. Maar het is eigenlijk te laat? Ja, ik weet niet of het te laat is, maar voor mij mag het wel bekeken worden. Okay. Dus ik ben er absoluut niet op tegen. Nee. Maar ik heb wel zoiets van, ja, wat kost het weer een reorganisatie en hoe wordt het dan in de praktijk? Moet je dan naar Haren voor een rijbewijs? Die dingen moeten dan ook goed geregeld. Ik wil niet naar Hagen voor een rijbewijs. Ik wil daar gewoon hier in mijn eigen dorp af kunnen werken. Okay. Dat vind ik heel jammer. Dus zelfstandig, u nou zelfstandig is ook nog mogen van u? Oh, dat zou ik allerliefst hebben. Ja. Dus, toen wij zelfstandig waren, kregen we van de gemeente een hondenpoepschep. En betaalden we geen hondenpoepbelasting. Nou betaal ik hondenbelasting voor mijn honden die nooit op straat komen. En als ik een hondenpoepschep zou willen, moet ik hem gaan kopen bij de gemeente Tilburg. Kijk, dat is het verschil. Ja, dat soort dingen. En dan bedoel ik niet alleen het financiële. Voor mij is het gevoelsmatige. Dat is 1000 keer belangrijker als het financiële. Ja. Maar ja, okay. Ik heb het niet gezien. Nee, maar ik bedankt, hè. Yo. Wat vind ik ervan? Daar heb ik eigenlijk helemaal geen mening over. Geen mening? Nee. Daar heb ik eigenlijk geen mening over. Nee. Want je kunt natuurlijk wel gaan vertellen van Tilburg die wil, wou we eerst Udenhout hebben, een berglijnschap. Nou wilden ze er in mijn ogen vanaf. Mm-hmm. Dus, dat vind ik een beetje vreemd. Ja, dat vind ik een beetje vreemd. Dan kunnen ze bij Udenhout en Bismarck weer apart doen. Mm-hmm. En weer een gemeente van maken. Zoals vroeger was. Daar denk ik dat iedereen heel blij mee zal zijn. Ja, ja. Ja. Jij ook? Ik ook, ja. Ja. Dus en nou die rechts komt, vind ik een beetje vreemd eigenlijk. En anders weer dan een half jaar geleden. Ja, dat ze nou in één keer weer terug willen geven. Ja. Waarom? Programmabegroting 2010. Op 5 november, donderdag 5 november, komt een heel belangrijk onderdeel in de raadsvergadering. Eigenlijk het belangrijkste stuk van het hele jaar, dat is de begroting 2010. Hierin wordt dus verteld door het college wat we volgend jaar willen gaan doen en of dit gerealiseerd kan worden. De titel is dit jaar verder bouwen aan een robuuste toekomst. En die titel heeft het college deze begroting meegegeven, omdat volgend jaar de verkiezingen zijn. En het is dus denkbaar dat er vanaf 2010
een nieuw college zit. De verkiezingen zijn, zoals u waarschijnlijk weet, in maart 2010. Toen we deze zomer een vooruitblik kregen op 2010, men noemt dat de exploitatienota 2010, toen was dat niet erg hoopvol. 2010 zou negatief afgesloten worden en ook de meerjarenbegroting daarna was zelfs fors negatief. Reden dus voor het college om van de zomer flink aan de slag te gaan om te kijken om toch een sluitende begroting op tafel te krijgen. Alles werd uit de kas gehaald, werd door het college verteld. Alle onderdelen van de exploitatiebegroting werden nagelopen. Oftewel zei het college, het dak ging eraf. Het dak gaat eraf. Vandaar dat u wellicht de termen een keer tegen zult komen bij de begroting of in de krant, de cabrio-gesprekken. Deze gesprekken hebben ook een aantal vragen opgeleverd. Zoals, wat doen we met de interne rente? Wat doen we met integraal management? Hoe gaan we om met het toerekenen van overheidskosten naar welke producten en diensten, de verdeling daarvan? Maar de conclusie was ook heel helder en duidelijk. De financiële verantwoording van de financiële processen was onvoldoende. En ook de financiële producten waren onvoldoende. Reden voor het college om dit ook mee te nemen. Toen alle budgetten nagelopen waren voor 2010, kwam hier alvast een structurele voordeel, een structurele besparing op van 200.000 euro. De begroting 2010 laat nu een positief saldo zien van 1,4 miljoen. Zo waar natuurlijk een puikstukje werk, mag ik wel zeggen, denk ik. Belangrijke punten uit de begroting die voor dit positieve resultaat zorgen, zijn onder andere een nieuwe voorziening, een nieuwe berekening van de voorziening voor wegenonderhoud. We kijken nu minder ver vooruit, we kijken nu 5 jaar vooruit. We kijken wat we daarvoor nodig hebben en dat wordt door 5 gedeeld en dan wordt per jaar bekeken wat we nodig hebben. Dus minder vooruit plannen, realistischer begroten noemen we dat. En voorheen werd elk jaar een vast bedrag begroot en dan bleek achteraf heel vaak dat we het niet nodig hadden. Een tweede belangrijk punt is dat we de opbrengsten uit de bouwgrondexploitatie ook meenemen. En voor 2010 is dat begroot op 1,7 miljoen euro. Dus dat is een fors bedrag. Ook heel positief is bij deze sluitende begroting, die positief afsluit nogmaals, is dat de lokale lasten voor u als burger niet omhoog gaan. U moet dus denken aan de OZB, die wordt in 2010 voor de totale gemeente niet verhoogd. Individueel kan dit verschillen zijn, is dit mogelijk, maar de inkomsten die de gemeente krijgt, totaal, is niet hoger dan in 2009. Ook de afvalstofheffing gaat niet omhoog. En ook de rioolheffing wordt niet verhoogd. En als u dan bekijkt en de krant volgt, dan hebben we daar toch wel, denk ik, een bevoorrechte positie mee. Want we zien andere gemeenten om ons heen toch heel vaak met forse stijgingen. Maar goed, eerlijkheid gebiedt ook te zeggen dat we niet onderaan zitten in de gemeente Haren qua lasten. Dus wat dat betreft halen we nu wel in, denk ik, de laatste 4 jaren. En ook in 2010 zetten we dit voort. Nogmaals, een positieve begroting met daarnaast geen lokale lastenverzwaring en bovendien nog goede reserves, totaal 20 miljoen. Dus ook de vooruitzichten voor de jaren daarna zijn positief. Toch zijn er ook wel wat donkere wolkjes die aankomen drijven. Zo komen er steeds meer taken op ons bordje als gemeente. En ook de bijdrage van het Rijk die we krijgen, het gemeentefonds, is toch voor de gemeente Haren ongeveer 10 miljoen. Die zal de komende jaren, is de verwachting, met ongeveer 500.000 euro verlaagd worden. Dus al met al geen reden om stil te zitten, maar wel al met al, denk ik, reden om vertrouwen te hebben in de toekomst
En zeker natuurlijk op korte termijn voor 2010, want ik heb u zojuist verteld dat dat vrij goed in elkaar zit. Wie kent het niet en wie houdt er niet van? Hot Sweet Jazz Dance Music. 1, 2, 3, 2, 3, 4. She's doing fine. The bride to me is so divine. For all her heavy job and mine. But when I'm cleaning windows, a chambermaid, sweet names I call. It's a wonder I don't fall. My mind's not at my work at all. But when I'm cleaning windows, a chambermaid, sweet names I call. It's a wonder I don't fall. My mind's not at my work at all. But when I'm cleaning windows. Our call, but I never stop. I climb this blinking ladder till I arrive to the top. Pyjamas lying side by side, the ladies' nighties I espy. I've often seen what goes inside, but when I'm cleaning windows. Weer de uitzending voor deze maand. Zoals elke maand worden deze afleveringen iedere donderdag weer herhaald. En dan zie ik u heel graag weer terug voor een nieuw Praatcafé volgende maand. Tot ziens!